We hebben met elkaar, denk ik, een wonder bereikt. Met elkaar. Iets onmogelijks hebben we mogelijk gemaakt. En dat is aan jullie te danken. Tol voor een lang water praten, maar uiteindelijk is het de deelnemers van de Sionsbergdij juster jongslaggen om een breed droegen plan voor de toekomst van het failliete ziekenhuis te komen. Tak een week mandje, maar het ziekenhuis alweer iepen wezen. En om dat varrekort te krijgen, beginnen ze lieds. We willen beginnen met een romporganisatie. Wat betekent romporganisatie? Wil zeggen, wij kunnen direct al starten met de volgende specialisme: cardio, neuro, long, dermatologie. En dat onder begeleiding van röntgenologie, laboratorium en het functielab. Bewenners en vertegenwoordigers van tal van organisaties uit de hele regio wieren juster in Dokkum bij elkaar om te praten over de Sionsberg. Het plan dat uiteindelijk presenteren waard, komt voor een grutpad oerien met het plan van de medisch specialisten. Nevens Jan Leendert Brouwer betjut dat er weer een ziekenhuis in Dokkum komt, maar net zoals voor hinnen. Het wordt wel een ander soort ziekenhuis, gaat het anders inrichten. Dus het wordt een zorgcentrum. En wat ook eerder besproken is, het moet natuurlijk rendabel blijven. En dat willen wij ook. Zoals al eerder gezegd, als wij vakgroepen hebben die heel veel verlies maken of in totaal, dan moet je daar ook niet willen werken. Dus we gaan het heel goed inrichten. Maar ja, een volledig ziekenhuis met bedden zoals eerder, zoals het eerder was, dat is het natuurlijk niet. Maar dat is ook niet de insteek geweest. In het plan stiet ik dat de acute zorg weer omkomen mat in het ziekenhuis, maar net 24 uur dijs, omdat dat toch een tekwart om personeel gewoon net kan. Voor actiegroep Red de Sionsberg wie het een van de wichtigste eersken. Wat begreep ik wel dat het voor de laatste net op 24 uur kan, omdat het personeel er net voor is. Maar zodra het personeel is, maar het even, zoals simpel uitleggen. Maar de Friesland en de Joriswagensteek, maar er gewoon achtersteen gaan. Dit is het plan van de bevolking. Dit wil de bevolking, regelen dat dan ook. De zorgverzekerdes moeten nog wel achter de plan staan voordat het vanuit de Sionsberg definitief losging.